Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de Staat een onderzoek wil naar Toebase. Het blijkt uit de motie die gisteren in het parlement van Curaçao is aangenomen. Daaruit blijkt dat een ruime meerderheid van de Staten wil dat het functioneren van de directie en de Raad van Commissarissen van overheidsbedrijf Toebase op korte termijn onafhankelijk wordt onderzocht. Een motie met die strekking werd gisteren met 14 stemmen voor en 1 tegen aangenomen. De motie komt van regeringspartij MFK. Staatslid Gilbert Djibi Doran vindt dat de ontwikkelingen op het voormalige raffinadeterrein te langzaam gaan en dat de overheid als aandeelhouder moet ingrijpen. Ook vanuit de oppositie is er stevige kritiek op de leiding van Toebase. Man-Pin-staatslid Giselle McWilliams stelde tijdens het debat dat de positie van directeur Patrick Newton volgens haar niet langer houdbaar blijkt. En Global Oil kan weer terugkomen op Curaçao. Dat kan worden geconcludeerd uit de antwoorden van minister-president Gilmar Pik-Pisas. We hadden er gisteren in het Extra Journaal al aandacht daarvoor. Hij heeft antwoord gegeven op vragen die eerder dit jaar waren gesteld over de relatie tussen Toebase en Global Oil. En afgelopen jaar zouden ze zich niet aan de gemaakte afspraken hebben gehouden. Daarop werd de relatie beëindigd. Er hebben zich echter andere ontwikkelingen voorgedaan die erop wijzen dat er een kans bestaat dat Global Oil zijn activiteit op Curaçao kan hervatten. Dat zei Pisas. Zoals bekend heeft Toebase een overeenkomst gesloten met Global Oil, onder meer voor de productie van asfalt voor de Curaçaose markt. En dat zou waarschijnlijk nog gewoon plaats kunnen vinden. Maar op dit moment vinden er nog onderhandelingen plaats. Reparatiewerkzaamheden van start. En dat levert spectaculaire plaatjes op. Extra legde gisteren het moment vast waarop een kraan werd opgebouwd ter hoogte van een van de beschadigde windturbines bij Coral Tabak. Het is de bedoeling dat de werkzaamheden vandaag beginnen en de windturbine kan worden gedemonteerd. De benodigde onderdelen zijn inmiddels gearriveerd en daardoor kan er worden begonnen met het vervangen van de beschadigde onderdelen. Eind juli waren 3 van de 5 relatief nieuwe windturbines bij Coral Tabak defect. Dat heeft ook weer gevolgen gehad voor het zorgen dat we voldoende stroom hebben, voor het opwekken van energie. En nu wordt er dus belangrijke en grote werkzaamheden verricht en moet het uiteindelijk positieve gevolgen hebben voor natuurlijk de windturbines en uiteindelijk ook voor de energievoorziening van Curaçao. Toerist gebeten door hond, dat gebeurde gisteren bij Willy Broders. Een bezoek om daar flamingo's te bekijken eindigde voor een toerist op een onaangename manier. Het incident vond plaats in het gebied van Willy Broders, waar dagelijks toeristen komen om de flamingo's te bekijken. De toerist werd op een bepaald moment door een hond gebeten en liep een verwonding op. Op de foto's is te zien dat de beet een wond en een bloeding aan de onderkant van het been van de toerist heeft veroorzaakt. Toeristenpolitie Politour kwam ter plaatse om de situatie af te handelen. Op de locatie waren in totaal 3 honden aanwezig. Het is nog niet bekend onder welke exacte omstandigheden het incident zich heeft voorgedaan. Opknapbeurt voor Weigat. Dat gaat er mooier uitzien. Het wordt mooier en beter georganiseerd. De werkzaamheden zijn afgelopen zondag gestart. U ziet hier onder meer dat de betonnen banken worden opgeknapt en het parkeerterrein opnieuw wordt geschilderd. Gedurende 2 weken zullen medewerkers van aannemersbedrijf Solution & Maintenance dit project uitvoeren. Als u daar moet zijn, rij alsjeblieft rustig en voorzichtig. En een man wilde gisteren het huis niet verlaten en dat zorgde voor een gespannen toestand. Rond 3 uur kreeg de meldkamer van de politie een melding dat zich aan de Bigoniastraat een zeer agressieve man bevond en dat de situatie uit de hand dreigde te lopen. Er was een deurwaarder. Die verklaarde dat hij naar het huis was gegaan om de man uit de woning te laten verwijderen. Hij zou daar illegaal verblijven. De man werd agressief en dreigde de deurwaarder aan te vallen. En uiteindelijk ging de man weer naar binnen en sloot zichzelf op. De politie kwam ter beide en sprak met beide partijen. Uiteindelijk werd een overeenkomst bereikt. De man krijgt 24 uur de tijd om de woning te verlaten. Als hij hier niet aan voldoet, zal de politie hem met gepaste dwang uit de woning verwijderen. En dan gaan we nog naar 2 bijzondere vormen van agressie, waarbij de
politie van de binnenstad gisteren heeft moeten ingrijpen. Het gaat in eerste instantie om een situatie bij een casino, waarbij de politie moest komen toen een man met een houten balk naar een gokkast wilde gaan om die kapot te slaan, zodat hij al het geld dat hij in de automaat had verloren eruit kon halen. Beveiligers wisten de man tegen te houden en te voorkomen dat hij ter plaatse vernielingen aanrichtte. Hij verliet de locatie, maar gaf aan dat hij zou terugkomen om zijn werk af te maken. Toen de politie kwam, was de man verdwenen. En 's ochtends kreeg de politie in de Bredestraat in Outrabanda bericht over een man die boos was dat hij een wielklem had. En die heeft de wielklem van zijn auto weten te halen en daarmee is de wielklem natuurlijk kapot gemaakt. De auto was daar uiteindelijk verdwenen, maar achteraf kon men toch nog de auto vinden. En die werd met een kraanwagen naar de locatie gevraagd, zodat het voertuig in beslag kon worden genomen. 2 vormen van opmerkelijke agressie natuurlijk. Boos worden op apparaten en machines is nooit verstandig. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Quality Services está time completo, sempre apresentar trabajadores preparar, capacitar e motivar para ayudar e companhia de necessidade. Quality Services está encargado mês por parte de recruitment, onboarding, planificação de roster e avaliação de apresentação de cada trabalhador. Já assim, a companhia porque dá enfocar e vai criar experiência inovável para os gastos. Se você é profissional da área de hospitality que clapa mais crescimento, mais oportunidade, mais reconhecimento, o mensagem aqui está para você. Você merece mais que somente trabalho. Você merece carreira que cresce junto com você. For de housekeeping, te com liderazgo. Nós de Quality está conectado com empregado que realmente está valorando o talento e a oportunidade aqui está real. Apoio sincero, futuro como por querer. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Aruba. Daar heeft minister Gerlien Kroes gezegd dat ze niks verkeerds heeft gedaan. En ze reageert ermee op vragen die via sociale media waren gesteld door de MEP-fractie. Het gaat allemaal om een vlucht met een privéjet naar Curaçao in november 2025. De MEP-fractie wil dat er bonnetjes worden overhandigd. En Kroes zegt dat ze de kwestie aangrijpen om haar imago te beschadigen. Partij MEP is al 9 maanden door mij geobsedeerd en vraagt mij om een betalingsbewijs af te geven dat ik helemaal niet verplicht ben om te geven. Ze zegt dat ze uit eigen kosten de 1000 gulden heeft betaald en dat ze niet wettelijk verplicht is om dit soort kosten te delen. Ze vraagt zich af, sinds wanneer moet ik Evelien en Rocco, en dat zijn 2 vertegenwoordigers van MEP in het parlement, sinds wanneer moet ik Evelien en Rocco verantwoording afleggen over wat ik met mijn eigen geld heb betaald. De Nederlandse staatssecretaris Bertram die komt op bezoek in Bonaire en daar zal ze gaan kijken naar de crisis rond de vuilstort bij Lagoon. 28 augustus brengt ze een bezoek, de staatssecretaris van Infrastructuur en Waterstaat. En ze zal daarbij de aanpak van de situatie op de vuilstort Celibon Lagoon en de gevolgen daarvan voor de omwonenden en voor het milieu centraal zetten. Ook zal ze Celibon Lagoon bezoeken en ze zal in gesprek gaan met Stichting Pro Lagoon. De situatie rond de vuilstort is al jaren zorgelijk. Nederland heeft zich ermee bemoeid, er zijn oplossingen gezocht, maar het is nog steeds niet zoals het zou moeten zijn. En daarom komt de staatssecretaris er naar kijken. HRDC onderzoekt het vertrouwen in de democratie en de overheid. En HRDC is de Human Rights Defense Curaçao. Ze starten deze week een representatief onderzoek naar de publieke perceptie van de democratie op Curaçao. Met dit onderzoek wil HRDC inzicht verkrijgen in hoe inwoners en maatschappelijke actoren de democratie op Curaçao ervaren,
hoeveel vertrouwen ze hebben in publieke instellingen, hoe zij de relatie tussen burgers en overheid beoordelen en welke opvattingen ze hebben over burgerparticipatie, mensenrechten en gelijke behandeling. De bedoeling is een representatieve enquête onder 400 bewoners van Curaçao uit te voeren. En dat is deze week begonnen omdat men het belangrijk vindt bij HRDC om te kijken of de democratie nog voldoende vertrouwen heeft op Curaçao. Dan gaan we naar Colombia toe, want ernstige branden hebben de afgelopen periode duizenden hectare verwoest. En het Openbaar Ministerie van Colombia gaat nu onderzoeken of er opzettelijke acties achter die bosbranden zit. Er zijn zoals gezegd duizenden hectare in het land verwoest. De gouverneur van Tolima, dat is de zwaarst getroffen provincie, kondigde aan dat de getroffen gemeenten onder militaire controle worden geplaatst. En dit gebeurde nadat er ernstige aanwijzingen waren dat de branden opzettelijk zijn aangestoken. Het gaat om branden die door bergen en vlaktes zich verspreiden. En volgens de regionale overheid hebben de verschillende brandhaarden inmiddels meer dan 20.000 hectare bos- en landbouwgrond verwoest. Het gaat onder meer om de teelt van citroen, koffie en mango die hierdoor verwoest is geraakt. Wordt dus verder onderzocht en men probeert natuurlijk de daders, als die er zijn, te achterhalen. Want men gaat er niet vanuit dat ze natuurlijk zijn aangestoken, de bosbranden. Wij houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Dat doen we morgen weer en ik hoop u ook. Dan bent u er weer. Ik ben er zeker. Tot morgen. Tot dan. Dag.